Minecraft naartoe. Ik moet die twee dingen tegelijk doen. Dat is heel kut. Nee! Oh, fuck me. Hey guys and girls, what's up? Pikwop hier. Welkom terug bij Part. No fucking clue van de Minecraft snapshot let's play. Er zijn een paar dingen die ik even moet vertellen. Ten eerste, er is een nieuwe snapshot versie. We spelen nu niet meer in fucking hell. Shut the fuck up. Dus we spelen nu niet meer in 39W39B of zo speelden we in, dacht ik. Volgens mij speelden we daarin. Nu spelen we volgens mij in 43 of zo. 43B, dacht ik. Ik heb geen idee. Alleen ik heb gewoon de laatste snapshot versie gepakt. Deze wereld geopend. En blijkbaar werkt het. Ik vraag me niet wat de veranderingen zijn ten opzichte van die andere versie. Want ik heb werkelijk geen idee. Alleen meestal is het nieuwste wel het beste. Probleem nu is een beetje. Dat staat los van de snapshot gebeuren. Maar ik ben dood gegaan. En daar zal ik nu even over vertellen. Ik was eerder vandaag was ik aan het zoeken naar een nieuwe plek om een huis te beginnen. Zodat ik niet hoefde rond te lopen vanmiddag. Of nu. Zodat ik nu niet hoefde rond te lopen. Maar dat we meteen konden beginnen met het bouwen van een huis. En een beetje verzamelen van eten. En het minen. En alles zo'n beetje. Alleen, toen was ik de oceaan overgestoken. Omdat ik alleen maar een grote fucking woestijn tegenkwam. Dus ik dacht, ja, waarom ook niet. Waarom ook niet. Ik maak een bootje. We gaan de oceaan over. En we zien wat we tegenkomen. Dat heb ik dus gedaan. En ja, eenmaal daar aangekomen, na een minuut of vijf in een bootje. Leuk, gewoon mountains, een beetje hetzelfde als dit. Alleen, toen kwam er een creeper naar mij toe en op het moment dat hij naar mij toe kwam, bevroor Minecraft en kon ik niet meer bewegen. En toen Minecraft het wel weer deed, hoorde ik alleen nog maar een sis. Maar hij was al bezig, hij was al bijna klaar en toen boom. Dus het was gewoon een dood. That's it. Ik had geen armor, niks. Dus gewoon een opslag dood. Dat was best wel kut, alles kwijtgeraakt. Ik had niet heel veel bijzondere dingen, maar ik had wel eten. En eten heb ik nu niet. Ik mis zeg maar de red mushroom. Ik heb genoeg van die bruine kuddingen. Maar ik heb de rode niet. En daar zit wel een rode boven. Maar ik heb geen zin om daar naartoe te gaan. Dus ik ga gewoon verder zoeken. Denk, daar heb je een paar rode. Nice. Daar zit een rode. Dus die pakken we zo meteen even. Zorgen we dat we health regeneration, want ik ben bijna dood. En ik kwam net een skelet tegen. Maar goed, we zijn nu weer dus bij het begin. Dus dit heb je waarschijnlijk allemaal één keer eerder gezien. Want ik ben dus doodgegaan en ik heb een spawn points had ik hier ergens gezet. Daar, ergens. En ik dacht eerst van laat ik mijn huis hier beginnen, weet je. Fuck me. Dit is tot nu toe het beste wat ik ben tegengekomen ongeveer. Tot ik dat zag. En toen dacht ik, yes. Dus daar gaan we nu naartoe. Dus we gaan eerst even rode. Ik wil zeggen red en toen rood en toen werd het rode. Anyway. Oh ja, dat is nieuw volgens mij. Ja, we gaan rode mushrooms verzamelen, gaan we daar naartoe, denk ik. Goed, ja, dit is nieuw. Het water ziet er heel anders uit, zoals je kan zien. Au, oh shit, waarom word ik aangevallen? Oh shit, mijn hunger, oké. Au, ik dacht, fucking hell, zit er een piranha in het water of zo? Is dat ook nieuw? Oh shit, kan je doodgaan hier? Please niet. Nee, oké, maar als ik dus één verkeerde stap zet en hier naar beneden val, ben ik... Dit kan ik wel hebben. Oh, close. Oh, fuck me. Ik ben hier niet voor gemaakt. Drie bowls. Eten, kom op. Oh, cool. Nice. Ik heb een beetje weer geprobeerd mezelf... Oh, kut. Nu regenerate ik toch wel health, of niet? Ja, mooi. Ik heb mezelf een beetje weer geprobeerd wat items te geven. Of nou ja, te verkrijgen. Whatever. Gewoon met wooden tools. En ik heb de wooden pickaxe heb ik gebruikt om stone te minen. Daarom heb ik hier wat stone. En van de rest van stone heb ik tools gemaakt, zoals je kan zien. En ja, even over de Engeland excursie. Engeland excursie was super nice. Ik vind het jammer dat ik terug ben. Aan de ene kant ben je natuurlijk blij om terug te zijn. Je hebt weer internet, je hebt je eigen badkamer, je hebt je eigen bed. Dat soort dingen zijn op zich heel erg fijn. Damn, dat ziet er gaaf uit, man. Wauw, dat is echt een improvement. Je kunt niet zien waar het water ophoudt. Damn, dat is nice. Echt sick. Anyway, super nice. Alles is natuurlijk... Voor de meeste mensen is het wat groter weer als je thuis komt. Meestal is een gastgezin waarin je terechtkomt... is meestal niet een groter huis dan dat je thuis hebt. En dat is bij ons zeker niet het geval. Hey, kip. Nice. It's my lucky day. Geen idee wat ik daar probeerde. Mijn stem sloeg een beetje over. Sugar canes, waarom ook niet. Maar ja, op zich, de mensen waar we verbleven waren erg aardig. Het huis was
Oké, het huis is oké. Onze slaapkamer was best wel groot. We hadden een tv met alle zenders, maar we keken alleen maar South Park. En ze hadden wifi. Dat is het allerbelangrijkste. Ze hadden wifi. Fuck me sideways. Dus je kon wel gewoon chatten met het thuisfront. Chatten met de mensen hier of zo. Of de mensen die op een andere excursie zaten. Of de mensen die mee waren op jouw excursie. Dus ook naar Engeland gingen, maar in een ander gastgezin zaten. Waren ook mensen die moesten douchen met een maatbeker. Die moesten ze dan vullen en over zichzelf heen gooien. Dan een paar keer doen. Om gedoucht te hebben, zeg maar. Dus ja, we hadden gewoon een douche. Dus ik denk dat wij het beter getroffen hebben dan de meesten. Soort van. En het wifi was supergoed. Het wifi was misschien wel beter dan thuis hier. Supersterk wifi. Maar ja. Goed. Even dat terzijde. Erg leuk. Erg leuk tijd gehad. Veel gezien. We zijn naar Londen geweest. Natuurlijk. We zaten een beetje in de buurt van Oxford zaten wij. Daar waren de gastgezinnen. En dan gingen we met de bus gingen we naar Londen. Misschien vraag je je af, waarom zit je niet meteen in Londen en ga je naar fucking Oxford voor de gastgezinnen? Nou, als je in Londen gaat zitten, dan moet je als je buiten Londen wilt, moet je eerst op de fucking ringweg of zo. En dan kom je vast te zitten in files en zo. Dus dat werkt niet. Dus ze hebben maar gekozen voor Oxford. Dus daar zaten we in de gastgezinnen vlakbij. We zijn een dag naar Londen geweest met z'n allen. We zijn naar fucking de London Eye hebben zijn we mee geweest natuurlijk. Ik ben al eerder in Londen geweest, dus het was op zich niet heel speciaal voor mij. Alleen de London Eye was ik niet in geweest. Nog niet. Toen ik daar aankwam. Nu inmiddels wel. Toen ik er was, was het vertiefd druk. Dus ik dacht, fuck it, nee. Maar goed, dit keer gingen we gewoon met z'n allen. Dus waarom ook niet. We gingen naar London Eye. Erg leuk. Big Ben natuurlijk gezien, dat soort dingen. Een beetje sightseeing. Ik heb met Pix geslacht, dus ik ga eventjes. Maar ja, all by all, Londen was heel leuk. We zijn er ook nog een dag geweest waarbij je gewoon 6 uur de tijd kreeg of zoiets. 6, 7 uur. Mocht je gewoon een beetje vrij rondlopen en zelf kiezen wat je ging doen. En ja, nee, het was een superleuke excursie. Niks op aan te merken. Maar dat is niet het enige wat we hebben gedaan. We hebben nog een cream tea gehouden in Camden Town of zoiets, weet ik veel waar we waren. Niet in, je hebt Camden in Londen. Dat is een soort weet je veel, Alto deel van Londen. Fucking Enderman, ik keek hem niet aan, toch? Fuck off, ik keek hem niet aan. Daar staat hij. Vreemd geluid. Ik vraag me echt af hoe ze daaraan zijn gekomen, dat geluid. Anyway, Camden Town in Londen is een soort Alto place. Dus een beetje gothics en zo en dat soort dingen. Een beetje, niet echt gothics, maar een beetje anders dan jij en ik. Ja, en het was nog iets, het was een leuk countryside plaatsje, gewoon buiten de grote steden. Het heette ook Camden nog wat, Camden Town dacht ik, maar boeien. En daar gingen we cream tea'en, gewoon een gebakje en zo met z'n allen en weet ik veel. Een kopje thee erbij, heerlijk. En we gingen nog naar Oxford, we gingen naar de Oxford University, we gingen naar, waar gingen we nog meer naartoe? Fucking, waar moet ik in Minecraft naartoe? Ik moet die twee dingen tegelijk doen, dat is heel kut. Nee! Oh, fuck me! Oh, shit. Oh, daar ging mijn hart al. Shit. Oh, trouwens, wat wel kut was, is voor de excursie. Even kijken, nee, ik wil eerst dit verhaal afmaken. We gingen naar Oxford, we gingen naar Londen, we zijn naar de Oxford University geweest, we zijn naar Harrow geweest, een soort private school. Vergelijk maar met Eton College of zoiets heet het. Die ouders die betalen dan iets van 35.000 euro per jaar voor hun kind om op die school te zijn, weet ik veel, naar kunnen sport beoefenen, maar zo'n soort, nou ja. Ik weet niet, ik zou er zelf niet op willen zitten hoor. Het is een beetje strikt en je mag niet van de trein af zonder toestemming, dat soort shit. Dus nee. Maar goed, ja, we hebben dan allemaal leuke dingen gedaan. Alleen voordat ik op excursie ging, letterlijk de dag ervoor, of 2 dagen ervoor eigenlijk, donderdag, zaterdagochtend ging ik op excursie. Rond een uur of 5, 6 ochtends. En letterlijk fucking donderdag, dus 2 dagen daarvoor, had ik een bloeduitstorting in mijn tussenribspier. En nee, die bloeduitstorting die kwam niet helemaal vanzelf. Waar de fuck ben ik mee bezig in Minecraft? Huh. Nee, die bloeduitstorting was niet plotseling van, hey shit, je hebt een bloeduitstorting. Nee, dat is een beetje een vaag verhaal. Ik heb gewoon een. Ik had vroeger een schommel naast mijn huis, alleen de schommel die is er niet meer. Nu hangt de balk er nog wel en op die balk doe ik altijd trucjes en zo. Een soort backflip met behulp van die balk.
En een fucking pull-ups doe ik, dat soort dingen. Alleen, ja, dit keer ging het dus niet helemaal goed. Ik kwam er zeg maar achter dat ik mezelf ook op de balk kon hijsen door mezelf eerst op te trekken. Dan op de balk een beetje te gaan hangen met mijn borst. Dus erop te leunen. En what the fuck ben ik mee bezig? Auw, dankjewel. Auw, in mijn reet. Auw, nog een keer in mijn reet. Damn, fucking één bot. Ja, nee, dus ik leun op de balk en toen in één keer krak. Dus ik dacht eerst, oh, fuck me. Eerst wat ik dacht, oh, fuck me. Toen ik afstapte, of nou ja, toen ik van de balk afkwam. Auw, auw, auw. En eerst besloten niet naar het ziekenhuis te gaan, want ja, het was toch niet... Het was sowieso niet gebroken, want ik kon lopen. En als het een kneuzing is, dan kunnen zij er ook vrij weinig aan doen. Dus het bleek inderdaad een kneuzing slash bloeduitstorting te zijn van mijn tussenribspier. Dus dat doet vooral zeer als ik nies. Dat doet tyfus veel zeer. Dus als ik nies, is echt zo... En dan, auw, auw, fuck me, ah, fuck, fuck. Je hoorde mij telkens als ik nies, hoorde je in één keer iemand schreeuwen, fuck me. En waarom zit iemand te gillen buiten? Ja, whatever. Het is weer maandagavond, iemand wordt even verkracht. Nee. Ik woon in een goede buurt, soort van. Anyway. Waar was ik? Het verhaal kwijt. Shit, ik moet niet weggaan van die plek. Ojo. Oeah. Booyah. Is dit nou datgene waar naar ik keek, of niet? Ja. Jawel, ja. Ja, oké, hier ga ik dus mijn huis vestigen. Alleen, maak ik mijn huis van steen? Of maak ik mijn huis van hout? Of wat? Ik ga hem daar tussenin maken. Dus ik ga hier een soort trap bouwen naar boven. En doe ik mijn huis daarboven. Omdat dat lijp is. We kunnen ook wel eerst een trap maken van dirt of zo. Doen we dat wel. Dus we moeten eerst heel veel dirt verzamelen. Dus dat is onwijs saai. Music and sounds. Blocks. Is het zachter? Ik heb geen idee. Voor mij klinkt dit vrij hard. Dan maar alles maar wat zachter. Goed, waar was ik? Ja, bloeduitstorting. Dus dat deed best wel zeer. Dat was best wel kut, want ik kon niet achterover leunen. En ik kon moeilijk bewegen. En als ik verkeerd bewoog, dan kreeg ik een pijnscheut. Ik ging niet dood van de pijn, maar dan krijg je wel even zo'n steek. En dan denk je, oh, kut. Maar ik ben gewoon mee op excursie geweest. En dat kwam op zich wel goed. Ik heb niet al te gekke dingen gedaan. Maar nee, het was een superleuke reis. Blij dat ik ben mee geweest. Ik kan het erg aanraden. Maar ja, we zitten natuurlijk niet op dezelfde school. Dus jullie excursie zal niet hetzelfde zijn als mijn excursie. Maar ja, Engeland. Hele leuke excursie. Gastgezin. Ja, leuk. Het eten. Ja. Yeah. Wij hadden gewoon een beetje alleen maar snacks. gewoon pizza en zo. Pizza, chips. Dat is patat in Engeland. Alleen dat was ovenpatat. Weet je, patat uit de oven. Niet uit een frituurpan. Of frituur, whatever. Dus dat smaakte wat, ja, mooi. Maar goed, whatever. Wat heb ik nog meer gehad? Een potato pie heb ik een keer gehad. Dat, ja, yeah, ik heb wel eens wat beters gehad. Maar goed. Voor de rest niks om aan te merken. Superleuk gehad. Aan de ene kant blij dat ik thuis ben. Dat was erg gezellig en zo, maar thuis zijn is ook lekker. Goed, we weten waar we het huis gaan bouwen. We gaan dus hier naar boven. En dat gaan we gewoon heel simpel doen in het begin. Later kunnen we dit allemaal aanpassen naar hoe wij het willen. Maar voor nu gaan wij het zo doen. Hier moet ik even een soort bakje maken. Oh, shit. Excuse me. Ja, dankjewel. Nee, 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 nee. Oh, bollocks. Oké, whatever. Zo. Dit gaat zo, dit gaat zo, dit gaat zo. Oh shit, wacht even. Zo. Nu is het bakje klaar. En hebben we alsnog de waterval. Goed, anyway. Oké, dit gaat niet goed. Ja, anyway, we gaan volgende aflevering gaan we dus verder met het huis. We weten waar we het huis gaan bouwen. Mooie plek, daartussenin. Een soort trap omhoog. En dan heb je zo'n heel mooi platform daar. En dat wordt ons huis. Tenminste, dat is het plan. Zo gaat het natuurlijk nooit worden, maar... Ik bedoel, je mag toch dromen of niet dan?
Goed, anyway, bedankt voor het kijken naar deze aflevering. Geen idee welke part het is. Maar jullie wel als jullie dit kijken, want er staat er een mooie titel boven. Goed, bedankt voor het kijken. Als je het leuk vond, even een groen duimpje, comment achterlaten. Volg op Twitter, @officialpickupup. Maar ik ben niet heel actief op Twitter. Mocht je een vraag hebben, dan kun je die vraag gewoon stellen op Twitter of in de comments below. En dan heb je kans dat ik de vraag beantwoord. Via Twitter wordt die hoogstwaarschijnlijk wel beantwoord, maar ik weet niet per se wanneer. Of niet precies wanneer, moet ik eigenlijk zeggen. In de comments zal ik hem ook proberen te beantwoorden, maar er komen heel wat comments voorbij, dus misschien mis ik hem. Als dat zo is, ik hou van je, dan heb ik hem gewoon per ongeluk gemist. Oh, shit. Goed, bedankt voor het kijken. Als je het leuk vond, even een groen duimpje, abonneren op mijn kanaal. En peace! Tot vrijdag!